We zijn in België, in Gent om precies te zijn. De woonplaats van Gerard van Maasakkers, die op de cover van de nieuwe Frits magazine staat. Wij kennen Gerard van Maasakkers als een ras-echte Nunenaar. Hoe komt hij in België terecht? Ja, de liefde doet rare dingen met mensen, hè? Dat is de keuze. Gelukkig in Gent? Jazeker, ja. Maar Brabant gaat nooit weg, want het zit gewoon hier. En ik kom er nog... Nu in coronatijd niet, maar normaal kom ik er vaak genoeg om te spelen en zo. Dus ik kan mijn hart altijd weer ophalen. Een bekende Nunenaar ben je. Je staat op de cover van de nieuwe Frits. Vind je daarvan? Ja, ik ben wel gruts op Frits en op mezelf. Ik vind het leuk. Ja. Leuk om een keer je verhaal te kunnen doen? Ja, dat is niet de eerste keer. Hè? Maar wel leuk dat er dingen naar boven kwamen die ik niet zo vaak vertel. Zoals van die musical die ik heb geschreven met die naaktscène erin. En dat de zaak was uitverkocht en meteen. En dat soort dingen is wel leuk, ja. We gaan niet alles verklappen wat er in het interview staat, wat er in het blad staat. Je zit ruim 40 jaar in het vak. Verveelt nog steeds niet? Nee, ik ben nu weer nieuwe liedjes aan het schrijven. En zolang ik dat met plezier doe, zolang het lukt, want ik heb ook wel eens periodes gehad dat het minder makkelijk ging. Maar zolang dat lukt en ik heb er plezier in, maar ik doe het wel voor mijn plezier. Ik bedoel, ik ben 71, dus ik hoef niet zo nodig. Maar ik zou het ook niet kunnen laten. Dus, en ik heb er nog veel plezier in, dus ben maar niet bang. Grappig, hè? Wij zijn generatiegenoten. Wij kwamen elkaar in 1980 tegen. Jij begon bij Omroep Brabant. Ik begon bij Omroep Brabant. En Gerard van Maasakkers staat voor mij altijd synoniem. Hey, ga er mee. Ja, daar kom ik nooit meer vanaf. Als ik dat niet geschreven had, denk ik wel eens. En dat is echt, dat is in een vloek en een scheet is daar geschreven. Het schrijven duurt net zo lang als het liedje duurt. Dat is nog geen 3 minuten. Dat was destijds de tune van een uitgaansprogramma bij Omroep Brabant. Dat heeft ook meegeholpen. Ja. Ja, daar flink aan geknipt, de technici van Omroep Brabant, om het in te korten. En ja, dat helpt natuurlijk enorm, hè, aan de bekendheid van zo'n liedje. Het gaf jou een stempel. Vond je dat erg? Ik heb het een tijdje lastig gevonden, omdat ik dacht, ja, maar ik wil nog meer. Toen ben ik ook wat meer elektrisch gaan werken en wat andere soorten muziek uitproberen. En later dacht ik toch, ik ga van al die dingen die ik heb geleerd, ga ik het beste eruit pikken. En daar zit Hegel mee in. En ook die elektrische periode. Dus ja, vind ik het erg. Nee. Het heeft me ver gebracht.